Tu krakti stemme yere en na krakti boskopu de man die se chari. Ja, Wa ja. okasi grom. Yes. Missi wan titel komt op mijn scherm. Dus hoe lang een model, want we promote. Missi wan titel komt op mijn scherm en mi leesi okasi grom. Ja. Tem lees okasi grom ori. Sami em verstaan. Ook als ik er naar wat theaterstuk zou je ook nentapu zeker al 5, 6 maanden. En aanstaande vrijdag, 22 november, gaat het in de première. Okasi grom. Yes. Okasi grom, even snel vertaald met Sileki, wan kans platform. Okasigrong eigenlijk, Okasigrong is stel wan kondre voor. Toch, Okasigrong in het theaterstuk, Okasigrong naar wan kondre. En wan kondre die aan de vooravond staat van de verkiezingen 2020. En daaromheen gebeuren er een heleboel dingen, toch? En dat brengen we terug in het spel, in het theaterstuk. Met als doel. Ja, met als doel mensen een beetje wakker te maken, te bewegen tot nadenken van wat er allemaal gebeurt, hoe zij automatisch meedoen aan alles wat op hun pad afkomt. En dat schetsen we zo een beetje in het theaterstuk. Naast jou staat Mr. Dave Simpson. Dave Simpson. En Dave Simpson zei me al eerder dat hij amande bezig naar een fasi fuchar wan san bede olangakba ma akis wan hertra drive konde imi en na bijna ik had een iPhone tijd. Aina zo kastje eigenlijk. Oké, zeg ons en vertel ons affinifatori. Yes, ja. Occasie gron na wan precies Maggie Smeets, a herschrijving. Origineel na Guus Pengel, na wan ervaren schrijver voor die theater film. Ama schreef Jurgen Rijman en Julius Leeft. En in Srana u van een theaterstuk over Ico en de prijswinnende musicalfilm Sing Song. Dus dat Maggie Smeets herschrijft aan PC, inschrijft en play een rol in PC. Maar regisseur Natolin Alexander, Miroko Nangaman Tapur Blaka. Dus na een mooi team, midden vereerd tak mi Marokko aan desmaja. En mogia inhoud van eigenlijk aan PC. Ook als ik groen nou een kondre voor eeuwig potentieel. En de verkiezingen komen en wat journalisten ik kon na ook als ik groen voor doen a boskopu aan Junsu. Maar dan ook als je dat want we lossen de gaande, dus hij zoekt dan een fasie voor onthul sana hier san sepsa. Maar dan nou eigenlijk zeiden dus maar moest koluku na a occasie grond na een satirische benadering na full die proces. Dus une zorginga, maar het gaat om de kiezer en de partijen en noem maar op. Dus maar alle actoren die betrokken zijn bij een verkiezing. Dit is globaal ook. Elke land heeft zijn leiders. Dus we benaderen het satirisch, zodat we een keer kunnen lachen erover. En misschien, en drapen is maar moest komen, want een plot twist. Ook zo een soort frisse wind. Tak u hoopt dat als dit maar loba een plot twist. Dus eigenlijk bijna uw arkina table op een beri dus amus. Broka ijs. Juist. Heb ik dat goed begrepen? Ja toch. Want if u normaal lafu, dat we fit toch. Snap je? Dus dat koe lafu, koe lafanga makandra en dat oshitak ogomoro boan. Mi iedereen fu srana utopia ja. Misschien iedereen tak, ja man, Alassano City. Dus gimi apisija na samifiri tak, tabribi in de toekomst voor een kondre, lek kondre man. Okasigrong, vrijdag aanstaande, wordt het sowieso druk. Want ik heb de namen al gehoord. Heeft meer Malik Alexander die in een stuk. Ja. En ook toe expert Sarokogi Malik Jurgen Rijman. Ja. Dan eigenlijk is die vraag, zou gek zijn als ik zou vragen wat ik kan verwachten, Ori. Nou, je sowieso, ik kan verwachten een boskopu. Toch, want we doen dit aan die voor Chawan boskopu kom. Want Chawan boskopu kom, we gaan bewegen, maar we praxeri van sa gebeur
in bepaalde situaties en van we go om naar ding. Toch? Exemple? Mogiwa exemple, bijvoorbeeld, tewans matakwas aan we tek bribi soms tumsi snel. Zonder of praxeri van sa asmataki, sa asma bedoel nanga sa asmataki. We tek bribi snel en teu tek bribi baka ten teu consci van dat ama be beloof ome sani mama no doe den sani, dan we kick back dat we wrak dat we go in actie, maar in de meeste gevallen dat alatik ba. Terwijl leer sabi dat uno nas mafu srefi en ibri wan funu ap verantwoord toe voor beteken wansan gi akondre in Saoedi. En dat na aboskopu zou wan chakonanga stuk dis, maar wan beweeg dens maar tot nadenken, zodat den kan si sana a rol, a positie, sa desma e vervul in a geheel. En daar gaat Okasi Grong het meest over. Nou, Okasi Grong eigenlijk, ik kan vertaling van Yuwani, maar Uyera bedoel voor een stuk, een theaterstuk, sang ding, Jaja Srana Mananga Uma Sitcom, en voor Pregiu, wan exemple voor fa alibi eseti, en fa akande, te voor het over wan verkiezing. In dit geval gaat het over Sranang. En het gaat niet over Sranang, Ja? het gaat over Okasi Grong. Oké. Het gaat niet. Ja. Maar oké, maar de meer Okasi Het Grong, gaat meer over, Kondre. het gaat over Okasi Grong, het gaat niet over Suriname. Wat wij proberen te doen met dit stuk is de kijkers een spiegel voor te houden van hoe de politiek beweegt en welke plaats ze erin vervullen als stemmer, als kiezers. Ala kondre tapa gron tapu abasandis. Dus uneluku aan kondre. Dus uneluku Sranang, like famitaki ba, we willen de mensen bewegen tot nadenken van welke positie vervul ik als kiezer, als burger van een land of ook als leider. Snap je? Dus het gaat uiteindelijk niet alleen maar om de kiezer, maar om de leider en om alles wat er omheen speelt en hoe mensen komen waar ze zijn. Dan wil ik gelijk, nu had ik Okasi. Ja, Okasi Grong, Okasi For Grong. so forget if you want sa kost na 65 SRD Ja. per kaartje. En kaartverkoop kan bij Onstage. Voor Munde go met Frida. Wayuru go met 6 euro. Half 7. Eternity Unit 206 Hermitage Mall. Ook zondag van 5 tot 9. En Techno Lobby maandag tot zaterdag vanaf 9 tot 8 uur 's avonds. If you want reserveer, ik kan bellen tapa nummer 471410 of 8634962. Toch ori we kom bakken naar jou. If me si of jere theaterstuk dat me moest verwachten, faya o leti, asani mijn moppen uit wat ook, dan wan trapisi egobe, jere wan bari, jere wan sani, je wan schets op san hoor. En dan zou op sa precies, of je rol zou je vervullen. Maar vertel me even, Sami moest beginnen denken, if me tap me uit, dan denk ik. Zo, sa in begin denki dat voor taki etaki fa sande fasma e beweeg den srefi, pesma e pot den praxeri te aigo belangen, pe aigo wan plaats vervullen in wan geheel. Toch? Minogi afin wan fatori, maar het gaat basically om hoe mensen met elkaar omgaan. En dat gebeurt in een stuk, want ik van die vertering ba, want journalisten ik moppen uit want Doro zie kondre, kondre pen kumba te beri en a denki van dat au kon sit wan sanja ap alles in een laptop asap alles van kondre, maar ta Doro no, en schrijf is je van dat Ana san be praxeri. Dis nou a heer trasani. Da ai komit den speler no sa e drai a heer sani pepchin so bruya e kongs, mai sukuf hits ma ops, mai sukuf naks ma purus, mai sukuf belangen. Snap je? En uiteindelijk in een einde
een strijd is zodanig van zomaar winnen fiti, maar het probleem dat na no af den toe man sabe denk dat de bouw winnen. No, je nog van een plot twist op. Dat was jongens. Natuurlijk heeft hij dat stukje misschien nog niet goed gehoord, maar hier de ruimte altijd nog als hij heel snel een Dus kamer- minute tak next, nou een pingi. Nee, maar in om herhalen, zo ook even hoe die Iwan Kondre, Ik moet ook nog vertellen dat de première is aanstaande vrijdag 22, Yes. 22 november. Zaterdag hebben we een tweede voorstelling en zondag hebben we nog een voorstelling. De inloop is om 7:30 en het stuk start om 8 uur. En we hebben volgend weekend, dus vrijdag 29, zaterdag 30 en zondag 1 december, hebben we ook nog 3 voorstellingen. Jullie hebben aan iedereen gedacht, jongen. Samim tak, het is ook, er is een leeftijdsgrens. Ja. We spelen vanaf 16 jaar naar boven. Dit heeft te maken met een beetje grof taalgebruik en bepaalde intieme scènes. Ik vind ook belangen. Ik Ja, kan ja, verstaan ja. dat, als En, zijn het tel bijna. Ja. En dus, ik denk dat iedereen daar rekening mee moet houden. Ja, Ja. zeker. En, En unafspandeerd je de nanga de nonsense voor de bigisma. Dus ik denk ik denk ook niet voor ding. Yes. Yes, En dat hebben is het alles zo een beetje. Ik moet ook erbij vermelden dat de acteurs die hier aan meedoen zijn Moraya Leisner, Dave Simpson, Idi Lemmers, mijn persoon Arie Plet, Maggie Smeets, Sianta Licedo, Tahira Wolf en Sandy Breveld. En ik moest attenderen, wees op tijd, want de deuren gaan wegens technische redenen gaan ze dicht om 8 uur stip de op tijd. show Als de show gestart begint, is. gaan de deuren dicht. Dus sta niet voor een gesloten deur. U gaat het. Het is vanzelfsprekend. Ja. Ja, als een hele loop bij Ja, de ja, ja. En het is heel erg lastig als, weet je, het is een theaterstuk. Als je naar binnen komt en iedereen is in die spang en die deur gaat open Ja, Oh, en je ja, gaat ja. zitten en je loopt naar boven, dan stoor je van alles. Weet je, en het is heel erg storend als mensen in dat stuk zitten en er zijn mensen die dan 10 minuten later komen. Ja. Weet je, en dan je pura concentratie change. Dus mensen, als jullie komen, ik nodig jullie allemaal uit. Yes, sir. De toegang is 65 SRD. Er is een leeftijdsgrens eraan verbonden, 16 jaar. Wezen jullie op tijd. En let's just have fun with it. Komen Ja, man. jullie lachen, komen jullie nadenken, komen jullie met ons meedoen. En het idee is van harte welkom. De première is vrijdag 22. Inloop is om 7:30. Same voor zaterdag en same voor zondag. Occasie Grong, land Land van van het eeuwig eeuwig potentieel. potentieel.